De grafkisten heb ik dan zelf gebouwd. Nou ja, zaag je en teken je en ja, het houdt je van de straat. We zijn helemaal fan van Halloween en zo ben we eigenlijk begonnen. En elke keer bouwen we wat op. Ja, en elke keer steeds meer, steeds meer. De leeftijd van 6 tot en met 12 ongeveer, die vindt dat helemaal geweldig. En die vliegen hier rondjes door de tuin en Heel creatief proces uiteindelijk. Ja, best wel. Nooit dacht dat ze in mij ziet, maar ja, als je dan eenmaal bezig bent, dan blow je echt bezig. En op een gegeven moment is de tuin vol. Ja, die van buurman maar met de babia. Jo, ben ik dwaande met een Halloween-tuin of hoe zit dat? Nee, dit wordt gewoon hoe zullen we het zeggen, een levensloopbestendig oprit, zeg maar. het verschilt wel een beetje natuurlijk, want ja, net iedereen is van Halloween. Maar over het algemeen zijn de reacties heel positief. Ja, wij hadden net het meeste mee, maar goed, we hadden er geen les van in die zin, dus Het werkt niet gewoon terug. het werkt hier gewoon terug. Ja, precies. We zijn eigenlijk direct, in de decembervakantie ben we eigenlijk al begonnen. Heel september hebben we alles door de kap gewoon een hele tuin achter helemaal door de kap gewoon en van alles bouwen, verven en spuiten. En Hoe lang bloot het nou naast nog steen na Halloween? De bedoeling is tot 11 november. En daarna gaat er heel rap uit en dan gaat de Christ erin. Dan had je wat bezig, hè? Ja, dan had je van de straat.